Mijn naam is Lieke Jongenelen van Galerie Atelier Leo Art in Culemborg. Leo Art specialiseert in abstracte kunst. We exposeren een aantal keer per jaar en daarnaast worden er cursussen en workshops gegeven. Eén keer per jaar organiseer ik een cursist-expositie, zodat iedereen kan zien wat er zoal gemaakt wordt. Belangrijk in mijn lessen vind ik dat je onder andere je intuïtie gebruikt en in jezelf kijkt wat je graag wil uitbeelden. Wat je hier in dit werk, wat je hier heel mooi ziet, is het gebruik van acrylverf in combinatie met papier, een collage. Het is een mooi voorbeeld van intuïtief schilderen, dus zonder vooropgesteld plan aan het werk gaan. In mijn lessen vind ik het ook heel belangrijk dat de cursisten experimenteren met de diverse materialen en technieken. Dit werk is hier een heel mooi voorbeeld van. De opzet is gemaakt met acrylverf en vervolgens zijn er een mix van andere materialen in verwerkt. Bijvoorbeeld dit onderste stuk, dat is gemaakt met een mengsel van koffiedrop en gel medium. En vervolgens breng je die pasta aan op het doek. Verder is er ook nog in gewerkt met papier. Hier ligt een laag van collage onder, die er hier nog lichtelijk doorheen schemert. En geeft dan heel mooi gevoel van wat is wat? Is het nou papier? Is het nou geschilderd? Wat is het? Al met al is dit werk een mooi voorbeeld om te laten zien hoe je met alternatieve materialen als koffiedrop en groene thee texturen in je werk kunt maken. Acrylverf is heel geschikt om allerlei materialen in te verwerken. In dit doek zijn 6 verschillende materialen verwerkt. Hier binnen in het hart zit papier, daarnaast liggen stukjes tulle, kaasdoek. Aan de onderkant is naast papier en textiel ook het netje van sinaasappels verwerkt. Dit is een mooi voorbeeld van het werken met verschillende materialen, het combineren van verschillende technieken. Iets wat ik zelf ook heel graag doe en iets wat ik de leerlingen ook altijd voorhoud. Durf, ontdek en doe.